We weten ook dat er wel wat vooroordelen zijn. Vluchtelingen die willen niet werken. Heel veel mensen die wel werken, maar kan niet eigenlijk. Er is in Nederland een groot tekort aan arbeidskrachten. In Nederland liggen de banen op dit moment voor het oprapen. En voor vluchtelingen is werken eigenlijk de beste manier om te integreren. Maar willen vluchtelingen wel werken? En als ze het willen, mogen ze het dan ook? In Onder de Loep zoek ik het uit. Vindt u dat vluchtelingen zouden moeten werken? Als je uit een oorlog komt en je wordt niet opgevangen en je moet gaan werken. Terwijl je eigenlijk met je gedachten bij je eigen land zit. Er is ruimte genoeg op de arbeidsmarkt. Mensen die werken, die het goed doen, hebben precies, geef ze dan ook de ruimte. Ze moeten ook werk hebben wat bij hun opleidingsniveau past uit het thuisland. Ja, werk ligt echt voor je voeten hier, ja, zeker weten. Integreren, dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Maar gelukkig met een beetje hulp kom je al heel ver. En vandaag heb ik een afspraak met Maher. Maher komt uit Syrië, is gevlucht hier naar Nederland. Bij deze winkel werkt hij nu fulltime. Hallo. Hallo. Hi. Hi. Rachel. Maher. Dus jij werkt hier bij de kastenafdeling. Bij de kledingkastafdeling. En wat moet je dan doen? Ik heb een ontwerp kledingkast doen voor de klant. Kan ik misschien een beetje een rondleiding krijgen van, van jouw werkplek? Maar hoe lang werk je nu bij deze winkel? Ik werk hier bijna 2 jaar. 2 jaar? Ja. En kan je eens wat vertellen over hoe jij hier terecht bent gekomen? Waar kom jij vandaan? Ik ben in Saudi-Arabië geboren. Mijn ouders in Syrië wonen. En ik had in Bahrein gewoond voor 15 jaar. Mijn nationaliteit is Palestijn. Kan je iets vertellen over waarom je weg wilde uit Bahrein? De situatie in Bahrein, dus als de kinderen 18 jaar bent, hij moet weg van de familie eigenlijk. Jouw kinderen moeten weg? Moeten weg als mijn kinderen 18 jaar bent. Ze kunnen niet een nationaliteit krijgen in Bahrein? Nee. Ook niet studeren? Ook niet studeren, nee. Nee. Na 18 jaar kan niet studeren. Dus jouw familie Daarom dreigde uit elkaar te vallen? Ja, daarom heb ik naar Nederland gekomen. Je kwam hier dan aan in Nederland. Wilde je toen gelijk werken? Was dat iets waar je überhaupt mee bezig was als je hier aankomt? Ik heb een grote familie. Ik moet werken. Ja. Ik kan niet zitten zonder werk. Mocht jij gelijk al een baan hebben ergens waar je voor betaald kreeg, of mocht dat niet? Nee, mag niet. Nee. Waarom niet? Omdat mijn Nederlands was niet zo goed. Nu, 6 maanden heb ik Nederlands nationaliteit. Gefeliciteerd. Dank je wel. Oké, even wat cijfers. Asielzoekers die mogen pas na 6 maanden werken. En om te werken heb je een terwerkstellingsvergunning nodig. En die moet worden aangevraagd door de werkgever bij het UWV. En als je dan ook nog betaald wil worden, heb je natuurlijk een bankrekeningnummer nodig. Maar voor een bankrekeningnummer heb je een BSN-nummer nodig. En de wachtrij voor een basisregistratie die zijn enorm lang. Van zo'n 2000 wachtenden in januari 2022 naar nu, mei 2023, zo'n 14.440 wachtenden. Nou is het wel zo dat als je al een werkgever hebt gevonden als asielzoeker, dat je dan in aanmerking komt voor een spoedprocedure. Waren er dan organisaties die jou hielpen bij het vinden van een baan? Of hoe ging dat? Een formulier gevuld met refugietalent. En de refugietalent heeft deze werk gevonden voor mij. Okay. Daarom heb ik stageopleiding hier voor 6 maanden. En daarna heb ik contract met deze winkel gewerkt. Ik ben Jacco Dagenvos. Ik ben werkzaam bij het Sociaal Cultureel Planbureau als onderzoeker. Werk is heel belangrijk voor mensen, voor iedereen, maar ook zeker voor vluchtelingen. Omdat het een gevoel geeft van dat je weer zelf aan het roer staat. En dat is voor heel veel vluchtelingen van groot belang. Vaak een lange periode van vluchten, van een periode in de opvang achter de rug. En dan is werk echt een markering voor een nieuwe start. Een van de redenen is toch de Nederlandse taalbeheersing die voor veel banen belangrijk wordt gevonden. Een andere heel belangrijke factor is denk ik dat we in Nederland het opleidingsniveau heel belangrijk vinden voor instroom op de arbeidsmarkt. Veel vluchtelingen hebben weliswaar een diploma, soms een hoog opleidingsniveau.
maar dat wordt in Nederland niet erkend. En dat zijn factoren waardoor mensen eigenlijk weg worden gehouden van de arbeidsmarkt. Mijn naam is Jamila Schans. Ik ben kennislijncoördinator asiel en migratie bij het WODC. Nou, het korte antwoord daarop is nee. Vluchtelingen pikken niet onze baan in. Er zijn momenteel bijna 500.000 onvervulde vacatures in Nederland. Er is genoeg werk voor iedereen eigenlijk. Dennis, collega van mij, hè? Ja, dat klopt. Hoe is het om met hem samen te werken? Ja, heel prettig. Het is een hele fijne, open, sociale man. Heel erg ambitieus binnen IKEA ook. Dus doet hij echt verschillende dingen. Zoals hij is nu bezig met een BHV-cursus en zo. Dus je ziet wel dat hij echt wil. Hij wil zichzelf echt ontwikkelen. Hij is echt heel fijn om mee samen te werken. Ik vind het dus heel mooi om te horen, want je voelde je welkom hier. Ja. En je werd goed geholpen. Maar we weten ook dat er wel wat vooroordelen zijn van mensen. Hè? Nederlanders die zeggen van vluchtelingen die willen niet werken. Ik hoor het nooit. Nee, heb je nooit gehoord? Nee, ik heb nooit Dat is helemaal niet jouw ervaring. Nee. Hè? Wat geweldig is. Ja, ik hoor het nooit. Maar als er Ik mensen vind de zijn... Nederlandse mensen houden van de vluchtelingenmensen ook. Je bent uit Bahrein gekomen voor jouw kinderen, want die hadden geen toekomst daar. Ja. Hoe is het met hun? Mijn kinderen studeren, mijn zoon ook. Ik ben blij met hier in Nederland met mijn familie te leven. Ik vind het echt heel fijn om te horen dat het goed met je gaat en met jouw gezin ook. Ja. En dat je zo gelukkig bent en ook een warm welkom hebt gehad hier. Ja. Maar volgens mij zijn er heel wat klanten die jouw advies willen over een nieuwe kast. Dus ik zou je niet langer van je werk houden. Dankjewel. Ja. Werk zorgt ervoor dat een vluchteling sneller integreert en ook onderdeel wordt van onze samenleving. Het zorgt ook voor een gevoel van eigenwaarde, het gaat verveling uit de weg en bovendien draagt een vluchteling op deze manier bij aan onze economie. Maar helaas is de weg naar werk toe vaak moeilijk en ingewikkeld.